online. Alam mo, boy, ito iso man. Wala di pa ito iso man. Aray ito may ito. Pulong. Ik zie als je naar nikken toe op mijn blik. De sessie dan bok, dus ik mag blik. Je bak me remix. Thuis blik, ik ga ze neer links en dan met de rit, joh. Hij je net zei. Als je lava boy, zoals het wekker die blik. Met een nieuwe trick, je kan lava uit mijn nek. Joh. Zo. En dus maak er nou rest, ze lay op mijn chest. Want zij biedt dan wie je snoep dus. Kost ik gewoon ooit bij die lava zo best. Nou was ik dit van je god, ze is weg. Dan gaan ze op en dan gaan ze weer af. Draai je om met vatten en macht. Lava boy, je tijd en is kracht. Op en dan mag ons en nou lang. Kijk hier, voor wie je zo zat bang. Zo, voor wie je zo zat bang. Niet voor hij te zien, niet voor wij te zien. Als ja.